Het was gisteren nog even kijken hoe het werkt met het nieuwe type hoogwaterbescherming. Maar met genoeg hulp lukte het uiteindelijk om op 2 plekken bij kasteel Het Stenen Huis een rij met barriers te plaatsen. Het is de eerste plek die onderloopt als het water in de Roer stijgt. Het water bij de Roer staat hoog. Het water komt hier vanuit Duitsland. Daar kunnen ze het waterpeil redelijk goed controleren. Daar hebben ze grote opvangbekkens. Maar als die vol zijn, zijn ze vol. En dan moet het water toch hier richting Nederland. Het waterschap heeft extra maatregelen genomen. Verwacht dat het misschien wel kritiek kan worden. Vooral bij het kasteel een stukje verderop. Er zijn barriers geplaatst. De eerste keer dat die gebruikt worden. Want 2 jaar geleden bij het hoogwater liep het daar nog helemaal vol met water. Goedemorgen, welkom op kasteel Het Stenen Huis uit 1664. We hadden hier absoluut geen druppel hoefte te hebben. We hebben nog grotere fouten gemaakt als in 2011 en dat had nooit mogen gebeuren. Er vielen harde woorden direct na het hoogwater 2 jaar geleden. De eigenaar van het kasteel was vandaag niet in de buurt, maar laat telefonisch weten dat het beeld nu 180 graden gedraaid is. Er is volop overleg om zo'nzelfde situatie te voorkomen. We zijn een lerende organisatie en van iedere ramp wat er is, daar leren we iets van. En ik denk ook dat de heer Akkermans gelijk heeft. Hij zegt van nou, de communicatie is beter. Ja, dat is eigenlijk heel mooi. Voor het eerst met nieuw materiaal, maar ook voor het eerst dat de gemeente, waterschap en de Hoogwaterwacht, de organisatie die we hier in Vlodrop op aan het richten zijn, zo mooi in harmonie samen bezig zijn om voor de veiligheid van onze bewoners te zorgen. Voorlopig lijken ze in Vlodrop sowieso droge voeten te houden en komt het water de komende dagen niet boven het kritieke punt. Afhankelijk van de hoeveelheid regen die daarna valt, zouden de barriers misschien toch nog echt getest kunnen worden. Ik verwacht niet dat het nodig is, maar wij gaan toch als waterschap voor zekerheid. Het is natuurlijk nog beter als we in plaats van met hoogwater met deze dagen ons met andere nattigheid zoals met champagne bezig kunnen houden.